Morris de Lieve Muis. Morris de Muis is een klein, schattig dier. Hij wil iedereen helpen, maar op een leuke manier. Soms is hij te aardig en helpt hij te vlug, zoals op zijn verjaardag, een paar dagen terug. De muis vroeg zijn vrienden: "Komen jullie bij mij?" "Natuurlijk, lieve Morris, wij zijn erbij." De pauwen, de koeien, de katten, elk beest wilde niets missen van Morris zijn feest. Hij haalde wat drinken en zorgde voor taart. Eén van graan voor de kippen en één van gras voor het paard. Iedereen pakte niet één stuk, maar twee. Voor de muis bleef niets over, maar dat vond hij oké. De taart was opgegeten, het drinken was op. "Laten we dansen," zei Morris, "kom op." Hij koos wat muziek uit, voor iedereen wat. Modern voor de pauw en klassiek voor de kat. Iedereen klaagde: "Dit willen we niet horen. De mix van muziek doet pijn aan onze oren." Rockmuziek, jazz, ook hip-hop was daar. Blues, populair, van alles door elkaar. De katten hielden hun oren dicht. De koeien keken scheel. De muis had zo zijn best gedaan. Maar dit was veel te veel. "Dit is afschuwelijk. Het is muziek om te springen, maar wij willen dansen en zwieren en swingen." "Nou goed dan," zei Morris. "Ik heb een goed plan. Kies zelf muziek uit. Wat vind je daarvan?" Ze kozen muziek die de muis niet heel mooi vond. Maar hij deed of hij blij was met een lach om zijn mond. De feestgasten dansten. Uren en uren. "Hoe lang," dacht muis Morris, "zou mijn feestje nog duren?" Hij voelde zich eenzaam op zijn eigen partij. Maar het schaap Sylvie zag het en kwam dichterbij. "Gaat het?" vroeg Sylvie. De muis gaf niets toe. "Het is geweldig, fantastisch, maar ik ben heel moe." "Zeg tegen je gasten, het feest is voorbij." "Nee," piepte Morris, "dat is niets voor mij." "Je bent lief voor een ander," knikte Sylvie, "en dat is fijn. Maar je moet leren om voor jezelf ook aardig te zijn." "Maar ik wil graag geliefd zijn bij elk dier en elk beest." "Dat ben je," zei Sylvie. "Kijk maar rond op het feest." Ze sprong op een stoel en riep: "Ik heb een idee. Morris is jarig. Zing met mij mee." "Lang zal hij leven," klonk het toen in koor. En Morris? Hij was gelukkig. Hij lachte van oor tot oor.